kun je mensen zelf al die dieren regelen. Dat is gewoon het toch. En die bank zijn. Maak een sjabi, je moet tol bij die bank. En ga je tol? Ja, tol ja. Nee, gaat die tol in. Maar dan gaat hij jou 10.000 rand lenen. Misschien 7.500 rand, dat is niet vol. Maar dat mag hier. Ja, bedrijf. Ja, dat weet ik ja. Maar je kort een pijslip. Die pijn niet. Die slip is vandaag. Volgens die regering is echt fucking werkloos. Hulle weet nie ek bestaan nie. Behalve my ID-kaart wat ook ek doe 12 was. Nou ek ook 'n burger. Oh ja. Volgens hulle is ek werkloos. Dis kak. Hier is al werkloosheidssyfer. 60% van die populasie is werkloos. Dis kak. Kyk al die mense wat so werk hier so. En dan pay jy nie so kontant hulle werkloos. Ja, dat is volgens hulle kontant. En daarvoor stuur China en Amerika dit nog en nog en nog. Ja, maak die land verder in zijn moed. Kan school, maar echt gaan president. Wat gaat hij voor hulle zeggen? Wat begint met die partij zijn naam? Oude time. Oude time met die afkorting. Maar kijk, die partij moet de afkorting in. OT. OT. Oude time. Oude time. Nou, wie is die oude nog? Ja, kan bij vol. Wat is die vol? Hoi, weet je wat ik me aanloop? Oké, en ik moet zeker die overigens wat praten. Want dat jij kan me nu niet helpen voor wat moet je mij niet. Je kan zeggen vastleggen. Ik kan wel vastleggen, hulle weet. Ik is hier aan, hulle gaat zitten voor je dag tot ik klaar is. En wat vind je zeggen? Ik denk dat Italianen krijgen die broodwerken. Nee, zij gaan maar dat allemaal voor. Die wat moest gestemd. Of dan moet je eerst stemmen, dan voor lezen. En zo met ons, zo met je stoffen is ook werkelijk volgens dat hij van jou. Kijk, hij werkt elke dag. Is nog eens gegeven. Dat werkt dat. Ja. Want dit moet niet werken in de offices. Als je een salaris tekent krijgt. Allemaal wil dit doen. Ja, dan moet dat wel werken. Kijk, ja, dat is al stokken. Ik zit zijn leven lang in die kantoor. Weet je werk. En niet een beetje, maar ik heb nog geld. Kijk, ik koop bij helikopters. Weet je wat uitmaken in het verkopen? Dat is werkloos. Weet je wat kapjes verkopen? Dat is ook werkloos. Dat is ook kras nog. Zo'n kras, hij is ook wel werkloos. Dat is mooi. Stroom. Maar hij zei wel in het land aanpassen. Ja, maar je moet nog wel naar melden. Hé, kijk, dan moet je allemaal wat je kent, wat werkt, zijn naam op te schrijven. Dan moet hij zich gaan rechtstellen bij die magistraat. Dat doen. Ja. Dan ga je nog met jou netjes zoeken. Dan weet je wie zijn naam is op je werkloosheidcijfer. Dan trek je dus wat je weet, je moet allemaal wat je kent. Ja. Ik ga ook niet allemaal kennen. Ja, maar allemaal wat je kent. Dan vat je nou dat je leest weer van iemand anders. Of je post hem op Facebook. Allemaal je hele kind. Maar kijk, die meeste mensen wat ik ken die mensen wat ik ken. Ja, man. Us? Ik ging pakken mensen die je niet van weet. Zie? Nee, klopt. Kijk, iemand moet nog ver, man. Nee, ik heb dat andere plekken lekker lang nog niet. Ik maak alles aan met die mensen. Lekker, jij wil niet. Nee, dit is ook. Maar nog wel goed gedaan. Ja, ik zie waar je wel wil. Maar ik is zeker, ik ken iemand wat hij nog kent. Smoken we nog in. Misschien kunnen we lekker bakje.